We zijn onderweg naar camperplaats Ons Plekske. Ons Plekske, dat ligt in Brabant. In de buurt van Vianen. Niet Vianen bij Utrecht, maar Vianen in Brabant. En dat ligt vlakbij Kuik. De entree lijkt fantastisch. Dit is het woonhuis van de eigenaars, Frans en Francine. En aan de achterkant van het huis daar heb je een joekel van een camperplek. Er staan 2 andere campers. We denken een mooi plekje te gevonden te hebben. Mooi aan de noordkant van de camperplaats. Het duurt niet lang of een andere camperaar die komt bij ons en die zegt dat we hier niet mogen staan. En wat blijkt, ook deze camper-eigenaren hebben een juridisch conflict met de buren. En waar gaat het over? Je wilt het niet weten. Dit is onze route vanaf Werkhoven naar Kuik. Volgende keer toch maar eens proberen wat meer binnendoor te rijden, want dit is heel saai over de snelweg. Eigenaren van de camperplaats zijn Frans en Francine Schreuder. Deze camperplaats is ook lid van de keten bij ons. Na ons komen er al snel andere campers, waaronder 2 Duitse buren. En eerlijk gezegd, deze camperplaats is geweldig. Heel erg goed verzorgd. Overal is rekening mee gehouden. Er is zelfs een soort van huiskamer, een soort ontmoetingsruimte. Je kunt daar boeken lenen. Je kunt er ook afwassen. Wil je naar een spannende voetbalwedstrijd kijken, dan kan dat op een groot scherm. Het is geweldig. Het is een beetje bewolkt, maar we gaan een wandeling maken richting Kuik naar de Maas. Papa Gans vertrouwt ons voor geen meter. Zo, die heb ik weggejaagd, zegt hij tegen zijn vriendinnetje. Dit is de Maasboulevard in Kuik, gebouwd in 2007. Aan de overkant van de Maas heb je mooi uitzicht op de stuwwallen van de Mokerheide en op het Rijkswald in Duitsland. En aan deze kant heb je natuurlijk de Sint-Martinuskerk met zijn dubbele toren, als van verre zichtbaar. Je kunt natuurlijk met je camper ook gewoon gratis staan hier aan de Maasboulevard. Dit is het pontje Kuik-Middelaar. Kuik zelf is een rustig dorpje. Het heeft best een mooi centrum, maar de terrasjes zijn leeg. Lekker aan het kokerellen. Extra afzetplekje. Dit is een prachtige plaat van Jan Nelis. Speciaal voor ons gemaakt. Voor iedereen die denkt dat Tony altijd alleen de afwas doet. Echt niet waar hoor. Hebben we verdwaald? Zijn we verdwaald? Nee. Maar zij praat een beetje te laat. Dus dan zijn we al rechtdoor gegaan en zegt ze nee, je moet hier linksaf. Keer om. Dat is een van haar meest gebruikte woorden. Zeg maar. Keer om, daar word je helemaal kriegel van. En ze heeft ook nog een beetje een dwingende stem. Maar we gaan zo meteen linksaf. Dit is het kerkje van Katwijk aan de Maas. Dat is een andere Katwijk, Katwijk aan de Maas. Dit is de Maas.
En daar gaat een hele mooie fietsbrug overheen. En dan kom je terecht in Mook, Limburg. En bij Mook hoort natuurlijk de Mookerheide. En op die Mookerheide daar staat een jachtslot. Jachtslot Mookerheide. Het heeft een enorm oorlogsverleden. In de oorlog is het ingenomen door de Duitsers. Momenteel wordt het gerestaureerd. En de restauratie zou klaar zijn in 2023. Kent ze dat liedje? Welk liedje? Van IJsden tot de Mookerhei. Dit is de Mookerhei. Loopt iedereen te zingen. Dit was de lavendij. Kom allemaal erbij. Hey, hey. Wat hey. Mookerhei, hè? Het is een fietsen, maar nu hebben we het gevonden. Dat was de Maastrichtse carnavalskraker uit 1977. De route gaat via de Mookse baan richting Groesbeek. Een beklimming van 16 hoogtemeters, maar dit terzijde. We komen in de buurt van Duitsland. De vogeltjes spreken hier dezelfde taal als in Nederland. We zitten maar heel kort in Duitsland. We gaan over de Sint-Jansberg en hier zitten we bij de Diepen, een soort van moeras. Bij Milsbeek zien we een oorlogskerkhof. Hele jonge jongens, Engelsen. De meeste zijn gesneuveld tussen februari en maart 1945, kun je nagaan. We komen bij het riviertje de Niers. De Niers komt uit Duitsland, is 114 kilometer lang en stroomt slechts 9 kilometer door Nederland en mondt uit in de Maas. Het is hier een prachtig gebied. Je moet alleen even uitkijken met de fiets bij scherpe bochtjes. Archeologen hebben hier een ruïne gevonden van de burcht het Genneperhuis. Zo moet het er ongeveer uitgezien hebben. Zeer indrukwekkend. Het Genneperhuis deed dienst als verdediging van het dorpje Gennep. Gennep ligt iets verder en het ziet er heel erg leuk uit. Maar ook hier is het nog te koud voor de terrasjes. Al heeft deze hond weinig last van de kou. We zijn inmiddels de Maas weer overgestoken en zitten weer in Brabant. Hier zijn we bij het klooster Sint Agatha. Sinds de 14e eeuw wordt het klooster bewoond door zogenaamde kruisheren, leden van de orde van het Heilige Kruis. Er is ook een aantal appartementen te huur voor mensen die willen wonen op een stille plek met religieuze traditie. In de verte zie je duidelijk de torens van Kuik. Maar eerst nog fietsen we langs de Mariamolen, gebouwd in 1794 en in 2019 grondig gerestaureerd. En dan zijn we weer terug bij de camperplaats. Even een resume van de route.
We fietsen via Katwijk aan de Maas naar de Mokerheide, het jachtslot. Verderop komen we bij de Duitse grens, heel even maar. Over de Sint-Jansberg naar de Diepen. Hier komen we in Milsbeek, het Oorlogskerkhof. En dan komen we bij het riviertje de Niers, Gennep. We steken de Maas weer over terug. We komen bij het klooster Sint Agatha. We bezoeken ook nog even de molen, de Mariamolen. En dan gaan we weer terug naar de camperplaats, waar we op het laatst ook nog even verkeerd rijden. De volgende dag is het Koningsdag. Frans en Francine trakteren alle campinggasten op een heerlijke tompoes. Ik doe dat altijd met een vorkje. Ja, ik ook ben een vorkje wezen halen. Ik doe dat altijd met een vorkje. Nou Joop, wat zeg je dan? Leven onze koning? Hoera, hoera, hoera. En dan is het weer tijd om te vertrekken. Conclusie: een superplek.